ruim 8 jaar was ik uw burgemeester. En vandaag is het tijd voor mij om afscheid te nemen. Het was me echt een genoegen om in die 8 jaar Waddinxveener te worden, te zijn en te blijven te midden van u allemaal. We staan hier, zoals u ziet, bij de Pettenplas. Een van mijn favoriete plekken in Waddinxveen. Maar de afgelopen jaren zijn er ook een paar hele mooie plekken in Waddinxveen bijgekomen. Bijvoorbeeld het Bentwoud, waar u prachtig kunt wandelen en fietsen. Bijvoorbeeld de Bedoemendaalse polder, waar het gras is weggesaneerd en u de natuur kunt beleven als nooit tevoren. Het nieuwe centrum is prachtig om te zien. Je kunt er van alles krijgen. Je kunt er ook naar de bibliotheek. Je kunt er kleinkunst beleven. En je kunt natuurlijk, en dat ga ik direct ook doen, een terrasje pakken. U dacht misschien dat nieuwe centrum komt er nooit. U ziet het, het is er gekomen. En daar zijn we allemaal heel blij mee. Een terrasje pakken in het nieuwe centrum, toppie. U kunt ook fantastisch winkelen. En als u om zich heen kijkt hier, heel mooi wonen. Weet u waar ik eigenlijk het meeste plezier in gehad heb de afgelopen jaren in Waddinxveen? Het contact met de kinderen. De glunderende gezichten bij de Sinterklaas-intocht, de high-fives bij de avondvierdaagse. Het was allemaal fantastisch en het heeft mij blijvende herinneringen meegegeven. En natuurlijk denk ik ook met plezier terug aan de vele contacten die ik met u gehad heb. De gesprekken op straat, de 60-jarige bruiloften, de prijsuitreikingen, de werkbezoeken, dat heeft echt mijn leven meer kwaliteit gegeven. En daarvoor ben ik u heel erg dankbaar. Ook ben ik heel trots op de bouw van de Triangel. Nu in een heel snel tempo. Een prachtige wijk die niet alleen wonen, maar ook groen en recreatie toevoegt aan Waddinxveen. Het nieuwe gemeentehuis. Het wordt prachtig en we zijn er heel trots op. Er wordt, zoals u ziet, volop gewerkt, net als aan de toekomst van Waddinxveen. Het is tijd om afscheid te nemen. Ik vond het heel fijn om u te leren kennen. Ik vond het heel fijn om met u samen te leven. En ik waardeer het zeer wat u nog elke dag voor Waddinxveen betekent. Dank u wel.